Nello, een kleine weesjongen, woonde bij zijn oude opa, die liefdevol voor hem zorgde. Hun thuis was een kleine hut aan de rand van Hoboken, een dorp op wandelafstand van Antwerpen. De velden en weiden, vol wiegend koren rondom het huisje, waren een vertrouwd speelterrein. Op een hete zomerdag, in zijn tweede levensjaar, trok Patras de kar over stoffige wegen naar de stad van Rubens. De last woog loodzwaar en de zweep striemde zijn sterke rug. Mens en dier waren dorstig. De baas trok zich voor de hitte terug in een herberg langs de weg. Hond en kar werden achtergelaten in de zinderende middagzon. Van toen af stapten man en hond iedere dag de lange tocht naar Antwerpen en weer terug naar huis. De sterke poten en de krachtige brede borst trokken probleemloos de zware kar over hobbelige wegen. Patras betekende alles voor Nello en opa. De hond was hun broodwinner, hun enige vriend, hun troost in moeilijke dagen. Het was bijna kerstmis. Er lag een dikke laag sneeuw. En zoals ieder jaar hing er een vrolijke, gezellige sfeer in het dorp. Alleen in de kleine hut van Nello en Patras bleef het stil en donker.